Voor de komst van de vluchtelingen wordt gauw nog wat grote plak zetten. Patten van Heliconstaten bin nog net heel dalkleer. Maar omdat er hier rond meer van noodopvang in het WTC is, willen nou alle vluchtelingen verhuizen. Het blijft noodopvang, dus mensen hebben hier niet veel privacy. Hebben geen eigen wc's, geen eigen douches. Maar ze hebben tenminste nu iets meer een deur in plaats van een gordijn in de kamer. Ze hebben een eigen kamer met 8 mensen samen. Dus het is weer een stukje beter en dat kan de mensen tot rust brengen. Nou, in principe alles eruit loopt. Alle wanden en plafonds dienen net onder brandveiligheid. Dus alles zit eruit halen. Alles er op naar inkomen, alle tussenwanden en muren en plafonds. Ja. Dus dat is allemaal best wel een soort werk geweest. Normaal praten we over een periode van 4 maanden was het nodig best voor zijn gebouw. En nu is die 4 weken gebeurd. Maar Christen had een einde tussen terug nog. 120 mensen van verschillende bouwbedrijven hebben een opvang kleermaken. De kosten vallen daardoor een stuk hoger uit als verwachten. Ja, die producenten die vregen dan toch al wat opslag, omdat ze heel snel moeten leveren. Dus er zit al een marginale kostenverhoging in, maar nou ja, dat moest gewoon kleren. Dat heb ik beloofd. Dus. De vluchtelingen worden met bussen gebracht. Wielst het maar een lietstukje in is van de oude locatie naar de Heliconstaten. Dat doen we om het proces van de uitstroom van de ene locatie en de instroom op de andere locatie onder regie te houden. We willen niet dat we alle 350 bewoners in één keer hier over de weg hebben lopen. Maar groepsgewijze gaan we ze daaruit laten stromen, hier instromen. Wat de koffers uit de bus halen binnen, krijgen de nieuwe bewoners een eerste indruk van het gebouw. It's more like, but the VTC co-op people, it's very kindness people. It's always care about that. But I'm very happy to come back from Leeuwarden in this city again. De opvang in Heliconstaten bleef nevens het contract met het COA hier op 1 oktober. Eigenaar Gené wil het gebouw ik wil langer verhieren voor vluchtelingenopvang.